De leerlingen van groep 8 van CBS de Bouwstien uit de Westereen ondervinden vreed hoe het werkleven eruit zocht. En dat bevalt goed. Ja, timmeren vind ik gewoon heel leuk. Dat doet mijn hart ook al voor. Dus ik ben er een beetje mee opgegroeid in timmeren en boren. De squallen organiseerden de dag te jaren met de Westereender Keerpje. Ik weet nog wel van mezelf van de basisschool dat alles was toen dienhast qua excursies, dat bloot hier wel bij. En het is wel belangrijk voor de opleidingen om daar betiert mee te beginnen. Als sectie Santje en 18 binnen, dan binnen keuzes vaak al maken en dan best leuk. Ze zijn hier nu lekker aan het timmeren. Op Bruggelenkamp gaan ze aan de slag met de ouderen. Hartstikke mooi. Er zijn heel veel meiden en jongens die dat ook leuk vinden. Maar we gaan ook bij de wooninrichting gaan we kijken. We gaan een stukje logistiek doen, dus van alles wat. Voor een part van de klasse begon de man in de techniek. En ze konden ook voort aan de slag. Hier eerst platen maken, gewoon en dan moesten ze het onderkantje daar lezen en dan moesten ze de zitkantjes erop slaan. En dan moesten ze het gatje erop slaan aan de achterkant. En dan het dakje erop timmeren boren en dan het houderke erop boren. Klinkt wel ingewikkeld. Nee.